Wij houden in grote lijn van hetzelfde eten. Alleen zij vindt die rauwe vissen lekker en daar vind ik niks aan. Sushi. Ja, dat zeg ik. Ja, heerlijk. Ja, lievelings eten. Sushi. Ik ben helemaal in Kuala Lumpur geweest sushi eten. En dan zat ik een of andere octopusjes op te eten. Nou, dat vind ik helemaal niks. Maar ik dacht dat biefstukreepjes waren. Viel dat uit het eten? Nee. Nee, we houden echt niet van hetzelfde eten. Nee. Nee. Ja, zij lust alles en ik ben echt heel beperkt. Heel beperkt. Ja, als ik moet gaan eten, zeg maar, wat hij allemaal eet, nou, dan kan ik sporten wat ik wil, maar er valt niet tegenaan te sporten natuurlijk. Ja, gezond eten. Kijk, ik weet niet of het gezond is, maar macaroni en lasagne allemaal, dat vind ik ook gewoon wel lekker. Hollands eten vind ik lekker, gewoon aardappels, groente, vlees. Ja, maar... Nee, ik hoef geen salade voor te schrijven met avocadootjes erin en dat soort... Dat vind ik gewoon konijnen voor. Ja, we houden voornamelijk wel van hetzelfde eten, ja. Maar niet alles, want zij wil vaak experimenteren met eten. Ik, nee, als we gaan uit eten gaan, daar heb ik het over. Dat bedoel je, Niet thuis, maar gewoon als we uit eten gaan, is zij vaker geneigd om iets onbekends te nemen van de menukaart. Waar ik zoiets heb van, nee, doe mij maar gewoon een kippen met patat en appelmoes, hoor. Ik doe niet mee aan... Nee. Niet zozeer tegen groenten, maar... Ja, ik weet niet. Ik moet gewoon. Bepaalde groentes heb ik gewoon niks mee. En ik vind het gewoon niet lekker. En als ik er al in zit zitten, dan schuif ik het aan de kant. Maar wat nog wel leuk is om hierbij te vermelden, dat vroeger heeft hij een aspergefobie gekregen. Oh, ja. Omdat hij dat moest eten. Ja. En dat lust hij niet meer. Nee. Maar door mijn manier van bereiden, dus absoluut, niet zo heel gaar, hè, dus een beetje met een bite. Ja. Vindt hij dat super lekker nu. Ja. Wat de boer niet kent, dat eet hij niet. Nee. En ik al helemaal niet. Maar, de laatste tijd, af en toe, heb ik toch wel zoiets van, ja, doe mij maar een escargotje. Ja. En een ijsje toe, hè. En een ijsje toe.